Dit is een nieuwsuitzending en die gaat over wapenvergunning. Dat betekent dat het een privilege is om een wapen te dragen, te hebben. In de tweede aanpassing op de grondwet van de Verenigde Staten, daarin staat dat het een recht is van de mensen, de burgers, om wapens te hebben en te dragen. Dat wordt fel bestreden tegenwoordig. Ik heb hier een balletjespistool. Dat is een replica van een Walther P22. Als ik daarmee over straat loop, kan ik daarvoor gearresteerd worden. Want je mag hier in Nederland helemaal geen wapens dragen. En is dat handig? Wat levert dat op? Mijn vriend Perry is in elkaar gedingest. En als hij een Walther P22 bij zich had gehad, dan was zijn bril nog heel geweest. En had die klootzak, want zo mag ik hem noemen, die mijn vriend Perry, dat is mijn naamgenoot, de bril gebroken heeft. Gewoon in zijn dij geschoten. Of in zijn knie. Waar maak het nou? Je moet er gewoon een paar moet je er schrik aan jagen. En dan denkt de rest wel, oké, wij mogen Hollanders niet meer slaan. Vooral niet als ze een bril dragen. Als je niet horen wil, dan moet je maar voelen. Indertijds kende ik een vrouw, die leerde ik kennen. Ik heb al jaren niet meer gezien. Het was in het kader van een kunstproject. En in haar auto gingen we naar Tilburg. Daar was een museum in een voormalige textielfabriek. Ga er niet naartoe. Het is te saai voor woorden. Maar goed, als je er toch niks te doen hebt. Ik wil die mensen niet onthouden. Misschien zijn de broodjes daar nu lekkerder dan toen. Dat zou kunnen. Ik zat bij haar in de auto op de achterbank. En zat een rood autootje. Dat vind ik al op zich. Ja, maar dat maakte ook niet zo gek van uit. Ik zat op de achterbank en de moeder van mijn kind zat rechts van mij. En voor haar voeten, daar lag een replica van een dijbeen. En ik vroeg aan de chauffeur, zij dus, waarom ligt hier een replica van een dijbeen? Nou, zei ze. Zij werkte als verpleger in een ziekenhuis hier in Arnhem, bij dat mooie park. Nou, zei ze, ik heb ook nachtoperaties of ochtenddiensten of whatever. En er doen verhalen de ronde dat er mannen zijn en die verschuilen zich in de bosjes en die pakken dan zo iemand als ik. Nou, dan heb ik gewoon dat ding liggen en dan map ik hem op zijn kop. Ik zei tegen haar, waarom niet gewoon een looie pijp? Je hebt vast wel een kennis die een oude bank heeft. En dan snij je een stuk leer, dan snij je eruit. Een stuk lood doe je erin. En dan moet je hem afnagelen met klinknagels of weten die dingen. Of gewoon met een zware machine. Doen, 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 doen. En die leg je gewoon onder je stoel. En als er een of andere eikel is,
die eraan komt. Pak je dat stukje leerbeet en dan moet je je arm ver naar achteren halen en is het één keer boom en dan ligt hij tegen de tegels. Ja, zei ze, daar heb je gelijk in. Het punt is dat als ik dat doe en die man die krijgt hem echt voor zijn kanus, dan ben ik de bok. Want ik had een wapen bij me. Een looie pijp, ingebonden in een stuk leer. Dat is een wapen. Is het ook echt hoor? Probeer maar uit. Neem maar die oude lelijke vaas van je tante, waar je toch al zo'n hekel aan had. Ja, dan pak je gewoon je looie pijp met een stukje leer eromheen. Dan doe je Terry de slingeraar en is het boem. Als jij een klap krijgt met een stuk lood, dan gaat er een deel van je schedel breken. Dat is een wapen. En zij wilde een wapen om zichzelf te beschermen. Want ze wist, ze was maar een verpleger. En het was een mooie vrouw, ook nog een keer. Een propere vrouw. Daar hebben we niks mis mee. En dan denkt zo'n eikeltje er even te pakken. De tweelingzus van mijn oma. Jopie, heet het zo? Tante Jopie. Hoe ze nou precies heette, weet ik ook niet. Mijn oma, die heette Gonnie. Ja, zij is vermoord door een losgelaten TBS'er. Wat is daar de lol van? Ga jij nu mij uitlachen en zeggen van ja, maar de tweelingzus van jouw inmiddels overleden moeder van je vader, die tweelingzus, die heeft nog wel lekker seks gehad. Precies zoals ze het wilde. En dat wurgen, ach man. Als mijn tante Jopie een bijvoorbeeld P22 had gehad, of zo'n ander klein wijvenpistooltje, een heel kleintje in de handtas, had ze pief, paf, poef gedaan. De tweede anekdote. In die whitewash operation, dinges koken in de tent, waar die uitbater heel slim, die hing posters op van personeel gevraagd en altijd van die blonde meisjes. 5 kamelen geef ik voor jou. Die had een hele leuke medewerker. En zij was half Nederlands, half Surinaams. En ze kwam altijd op de fiets naar haar werk. En ze woonde toen bij mij in de buurt. En we kwamen in dezelfde supermarkt en dan zeiden we, hallo. Zij vertelde mij op een avond dat haar dochter alleen nog maar de straat op mocht, 's nachts, wat die kinderen willen. Because the night belongs to lovers. En dat mocht wel van haar, maar wel met een pepperspray. Bijen. En haar kind, die had zoiets van, ja, nee, mam, als ze de meiden mee betrappen. En toen zei haar moeder, stel je niet zo aan. Je pakt je borduurnaald, er ligt nog textiel achterin, we hebben allemaal kleuren garen, en je maakt een zakje op je spijkerjack, wat er leuk uitziet. Bedenk maar een patroon en ga maar naaien. Je pepperspray erin. En dan mag jij zo lang wegblijven als dat jij wil. Is daar iets mis mee? Moet het ons verboden zijn om wapens te dragen? Hoezo een vergunning? Het is niet een vergunning om een wapen te mogen dragen. Je moet tegenwoordig al een vergunning hebben om voetbaltrainer te kunnen zijn. Verklaring omtrent gedrag. En waar houdt dat op? Heb je straks een vergunning nodig om
limonade te mogen kopen in de supermarkt. In de tijd dat mijn huwelijk op de klippen liep en ik wanhopig probeerde om de boel bij elkaar te houden, leerde ik een man kennen. En zijn moeder was Russisch en zijn vader Japans. Of andersom. In die tijd vertelde hij mij dat hij thuis wapens had. En hij verzorgde die wapens ook. Hij haalde die wapens regelmatig uit elkaar, olieën en dan in elkaar zetten. Een goed wapen kan je demonteren en monteren. En dat deed hij, vond hij cool. Wat hij ook deed, is dat hij met zo'n geolied geladen wapen, met de safety, de veiligheidsdingen, die zat er wel op. Dat hij niet per ongeluk afgaat. Liep hij over straat. In de buurt van de Steenstraat bijvoorbeeld, waar ik ook doorheen liep vanaf de Spijkerstraat. Ik vond dat een veilig idee. Want die man was eerlijk. Hij had Morris geleerd. En zou ik door de Steenstraat lopen. En hij toevallig ook. En ik word aangevallen door 3 van die bontkraagjes. Die ik ook niet met mijn bril in mijn eentje kan verdedigen. En hij doet pief, paf, poef. Zoiets geeft mij een veilig gevoel. Want er zijn mensen onder ons en dat zijn lafaards, het zijn infidels, het is goyim, het is tuig van de rigel. Het enige wat ze willen is wijvenneuken. En dat lukt ze niet. Het zijn zielige onanisten. Dat loopt hier maar in de rondte. En dat valt je aan, jongen. Echt hoor. Ik heb een keer een aanbod gekregen dat iemand mij voor mijn verjaardag een Kalasjnikov zou geven. Dat heb ik afgeslagen. Vond leuk, dat wel. Ik moest er ongelooflijk om lachen. Maar een Kalasjnikov, dat is een oorspronkelijk Duits ontwerp trouwens. Je moet eigenlijk die originale hebben. Maar het is een geweer en ik ben geen geweerschieter. Ik denk met schaken. Je hebt van die geweerschietende schakers die echt zo'n hele strategie hebben. En die doen tactics, heet dat. Een theory. Ik hou daar niet van. Ik ben meer van korte termijn aanvallen. Weet je wat aanvallen is? Nou, ik ga voorop. Ja, niet met een Kalasjnikov. Doe mij maar gewoon een handwapen. Een Luger of zo. Een Walter Pietu. En ik wil geen wapen. Want als ik het gewild had, had ik het al gehad. Waar heb ik een wapen voor nodig? Nu. Mijn probleem is dat het verboden is hier in Nederland. Ik zou er gewoon eigenlijk gewoon wel willen hebben. Ik zou gewoon een wapen willen kunnen kopen. En dan ga ik eens in de 3 maanden, we hebben een aantal vrienden, dan gaan we lekker lopen knallen in de bossen.
En dan mikken we op plastic flessen, lege bierblikjes. Het is belangrijk dat wij beseffen dat een wapenvergunning een blasfemie is. Want wie gunt mij mijn wapen? Nou, de overheid natuurlijk. Bij de overheid mag ik dan heel netjes in de rij gaan staan en dan moet je verklaring omtrent gedrag en dan krijg je een wapen. Dat is blasfemie. Dat is godslastering. Lasterlijk. Dat is de ontkenning van de vrije wil. God heeft ons geschapen naar zijn evenbeeld. En dan is het maar zo dat de een de ander vermoordt. Dat was misschien wel verdiend. Ik ken het verhaal van een Molukse familie. En een van haar, van die familie, hun dochters. Ongetwijfeld een ontzettend mooie vrouw. Molukkers zijn niet lelijk van uiterlijk. Hele mooie mensen, ze zijn ook heel zachtmoedig. Je mag het bijna niet zeggen, maar die Molukkers die zijn bij de neus genomen en hier naartoe gedenderd. Dat waren de soldaten voor onze koningin Wilhelmina. Daar hingen ze aan. Het waren strijders. Op de Molukken was het ook het gebruik van als je de boel loopt te fokken, dus als je vals speelt, dan komen we één keer praten. En dan maken we een afspraak. Dan gaan we de boel herstellen. Als het daarna nog niet lukt, dan gaan we nog een keer praten. En dan gaan we wederom de boel herstellen. Als het dan nog niet lukt, dan gaan we nog een keer en praten we niet. Chop. Ja, die Molukse familie, die hadden zo'n mooie nicht, een mooie zus. En die komt op een avond met allemaal blauwe plekken thuis. En zij beweert dat ze gewelddadig, op een gewelddadige manier, seks met haar gedaan is. Dat is een verkrachting. Door, en toen noemde ze de naam van een Turk. Toen is daar familieoverleg geweest. Want zo'n meisje kan ook liegen. Familieberaad. En er werd gezegd, zij spreekt de waarheid. Dus Yuri Olshkn, hoe heet een Turk tegenwoordig? Mahamat Ali of zo. Die moest eraan. En er werden er 3 aangewezen in die familie. En die hebben die jongen vermoord. Ja, wat denk je van niet? Denk eens even na over jezelf. Christus Jezus is voor jouw zonde gestorven aan het kruis. Zo'n diep en lang verhaal. Dat betekent niet dat je een ander zomaar maar wat aan mag doen. Ook al is er dan een lekkere Molukse. Met echt van die billen waarvan jij denkt, inclusief die borsten. En trouwens, wat een lekker ding. Ik ga je pakken. Nou, kan je zo een karma nog repareren? Dat kan wel hoor.
Dat gaat je kosten. En dan moet je beginnen met sanatoria. Dan moet je een soort van gevangenis. Een gevangenissysteem. Ik stop er helemaal over mijn woorden heen. Daar zijn we nu nog lang niet aan toe. En moet je die verkrachters in leven laten? Van, oh, arme verkrachter. Ja, je hebt een nicht voor ons verkracht. En het rechtssysteem neemt jou niet te pakken. Dus je blijft vrij rondlopen. En sorry hoor. En dan geef je die verkrachter een klopje op zijn schouder. Die verkrachter die zou moeten smeken om de gaskamer. Of gewoon in een klooster. Kortom in de gevangenis. Van doe mij maar weg uit deze samenleving, want ik ben deze samenleving niet waard. Ik ben een viespeuk die in een donker steegje eventjes een Molukse vrouw gaat doen. Want ik ben sterker dan zij. Ja, natuurlijk ben je sterker dan zij. Ha, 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 ha. Wat een grap zeg. Idioot. Ga toch dood. Ik weet echt niet of je dat soort karma kan repareren. Die man die losgelaten werd uit de TBS-kliniek, die had al een aantal vrouwen vermoord. Eerst verkracht en dan vermoord. En dan met name oudere vrouwen. En ze dachten echt, nou, hij is helemaal gezond hoor. We laten hem los. Ja. Dat heeft wel het leven gekost van de tweelingzus van mijn oma, tante Jopie. Leuk is dat. Je lacht je echt kapot. Ik wil gewoon dat jullie opstaan. En je gaat en masse gewoon op het internet. Maak gewoon wapendepots. Ja. Want wat je maar kan scoren, man. Die munitie die is helemaal gestandardiseerd. Dat kan je los daarvan inkopen. En je hebt een WhatsAppje of zo. En een contactje in Joegoslavië. Nou, you believe me. Wat sterft hier in Nederland van de handguns, jongen. Zet een website op van when trouble breaks out, you need a handgun, sign in here. Dan moet je gewoon even registreren, even kennis gemaakt, een ballotage gedaan, iemand komt bij je langs, die komt echt persoonlijk bij je langs, die komt kijken in je woning van wat ben jij van klojo. Nou, en als de pleuris uitbreekt, dan is het gewoon piep. Ja, en dat duurde 3 uur of zo. Dan komt er een Renault Clio voorbij rijden. En dan krijg je 2 kartonnen dozen. En dan gaan we rammen. Want er gaat geramd worden. Ik vind het echt de hoogste tijd. Die agressieve families. Uitschakelen die handel. Gewoon... Je kan mensen een stemverbod opleggen of je zorgt ervoor dat ze niet meer kunnen openbaar spreken. Die dreiging moet er zijn. Die katholieken moeten begrijpen dat hun spel over is. Het is voorbij. Wij gaan opstaan. Wij gaan voor onszelf zorgen. En dan voor de kinderen. Eerst voor jezelf zorgen. En dan voor de kinderen. En al die oude lui, ja, kom op. Die hebben ook, sommigen hebben ook een beetje hulp nodig. Oké, dat geven ze dan maar. Wij hebben rechten. Wij hebben het recht om onszelf te verdedigen. En met wat? Met een namaakstuk dijbeenbot, zoals die verpleger
die dan nachtdiensten draaide en om 6 uur 's morgens wist dat er mannen in de bosjes zouden kunnen zitten. Waarom zou je dat soort tuig in leven laten? Die mensen die dat soort dingen doen, die zijn geestesziek. Daar kan je dus... In mijn vorige uitzending heb ik het ook over gehad om een deel van Terschelling op te kopen. Iedereen doet een duit in een zakje, een tientje per persoon. Iedereen doet een tientje, 20 wat je maar hebt. En dan kopen we gewoon een stuk van West-Terschelling. Het meest lullige stuk maakt echt niet uit. En dan een hek. Een hek dat uitloopt ver tot in de Noordzee. En een hek dat uitloopt ver tot in de Waddenzee. Ja. Camera's erbij. En daar stoppen we ze allemaal in. Al die gekke mensen. Die denken dat ze vrouwen mogen verkrachten. Kinderen mogen verneuken. Dat ze gewoon wild mogen gaan. Stop ze gewoon achter een hek. En dan moet je een soort van zorgvoorziening hebben. Dat degene die in de gaten krijgen van... Oeps, ik heb het helemaal niet goed gedaan. Ja, die moeten wel naar de verpleger kunnen. En die moeten zich wel via een iPad kunnen zeggen... Ik wil me bekeren. Ik snap het nu. Ik begrijp het nu. Als je daar zo zit, als je daar een soort van... Guantanamo Bay van zou maken, omdat dat een hartstikke goed idee is. Van die directeurs barakken heet dat? Nee, containers. Om mij heen is allemaal bouw gaande. En dan heb je dus van die containers waarin die directeuren dan zitten. Nou, dat soort dingen. Daar pleur je gewoon heel Oost-Terschelling, het meest saaie stuk. Helemaal mee vol. En dan eens per week, dan komt de stoomboot van Sinterklaas. En dat is een onbemande boot. Een soort D-Day landingsapparaat. En die gaat dan wel gewoon het strand op. Zodat als die mensen die het voedsel en pleepapier en dat soort dingen willen... niet natte voeten krijgen. Want hun leven is al erg genoeg. Dat moeten ze goed verzorgen. En goede dingen geven. Rode kool. Een mooie harde uien. Pindaolie. Arachideolie. Gewoon echt hele containers arachideolie, alsjeblieft. Ja, houtskool, lucifers, spiritus, brandalcohol. En dan kijken hoeveel je dan op zo'n klein gebied in de gaten kan houden. Overal cameraatjes en die shows, maar ja... Dan, kijk, die shows zijn natuurlijk uitermate boring. Dus als je gewoon die camera's aanzet, je ziet helemaal niks. Hè. En we kunnen mensen uitnodigen om highlights te maken. Van de leukste momenten van Oost-Terschelling. Achter het hek. En dan zie je hoe Mark Rutte bijvoorbeeld, of Sonja Barend. En die ene maakt een grap en die ander moet heel erg lachen. En jij moet ook heel erg lachen. Gewoon de leukste stukjes eruit. Hè? Ja, die kan je dan verkopen. Heb je toch nog opbrengst van dat soort mensen. Die ons willen verbieden om wapens te dragen. Ter afsluiting. Ik heb vandaag nog een uitzending bekeken over het fenomeen geestesziekte, psychopathie.
En deze psychopaten, die geesteszieken, die hebben een aantal angsten. Die kan je indelen in categorieën. Die bestaan niet echt. Het is een idee. En het laatste, het zevende, waar psychopaten bang voor zijn, dat is de dood. Wapens geven ons de mogelijkheid om te doden. Als je op mij afkomt en ik heb een wapen en ik ben er helemaal ingericht, pof! En daarom is er dat wapenverbod, de wapenvergunning. Dat komt door die psychopaten die bang zijn om dood te gaan. Ik niet. Mijn Japanse, half Japanse, ja, Russisch-Japanse vriend met zijn wapen, wat maakt mij dat uit? Ik zit gewoon naast hem, ik drink met hem een iets en we kletsen wat. Ik ben niet bang voor de dood. Dus van mij mag iedereen wapens dragen. En ik wil er ook wel een soort van, dat je een, je hebt hier in Arnhem wel een schietvereniging, maar dan, ja, dan moet je lid worden. Bijna net zo'n soort van vrijmetselarij. Een verklaring omtrent gedrag en blablabla. En je moet iedere maandag komen. En je moet zoveel per jaar moet je meedoen aan de wedstrijden. Ik zou eigenlijk wel gewoon schietbanen willen hebben waar je naartoe kan gaan. Dan betaal je gewoon €5. En dan de limonade is dan, ik vind, oh, een leuk bedragje voor je kinderen. En dan gewoon een mooie knal, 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 knal. En wie is er het meest ontspannen om te schieten? En dan kan je beginnen met een balletjespistool. Maar een balletjespistool heeft geen terugslag. Niet of nauwelijks. Een gewoon pistool wel. En hoe voelt dat? Hoe moe wordt je arm daarvan? Maar gewoon een schietbaan. €5. Kinderen €3,50. Allemaal een gehoorbeschermer op. Of niet. Lekker knallen. Dat mag toch gewoon. Er gaat niemand kapot aan. Het enige is dat wij oefenen in onze totale rust. Als je raak wil schieten, moet je heel rustig zijn. Of je moet een Uzi hebben. Ja, een Uzi, dat kost ontzettend veel kogels. Daar kan je niet echt raak mee schieten. Een soort leuke tussendingetje, een soort mitrailleurpistool. Ik zou het zelf niet willen gebruiken. Doe mij maar gewoon een handwapen, een simpel ding. Die het altijd doet en die ik ook helemaal leer om uit elkaar te halen en in te olieën en weer in elkaar te zetten. Het houdt mij rustig. Je kan me ook een vishengel geven en een gratis visvergunning. Oh, daar gaan we de volgende keer over hebben. Het gunnen van het vangen van vissen. Wel, van wie zijn die vissen eigenlijk? Van jou of van mij? Maar dit was over de wapenvergunning. Hey, dank jullie wel dat jullie dit uitgeluisterd hebben. En op zijn hamburgers zag ik tjus en dag liever.